En de hoofddames. En op L1 gaan we het even zoet voor de boodschappen. Maar gemist verder niks. Wie zo meteen. En welkom terug in Ophoven. In Belgisch Limburg zien we voor de OLS 2018. Met de schutterie van Margraten. Julian Pim. Burtje. De prachtige beelden deze week gezien op L1 TV. Van het OLS 1954 in Margraten. Van Felix Privot. Cameraman. Ronald Lemmerlijn met het vaandel. En hij, even spieken, koningspaar Alex en Christel Frins. Een jacket. Dat is een vereniging die 3 keer om de put gaat op Kermiszondag. Als traditie. En iedereen heeft zo dus gewoon in de put geduwd of wie? Ja, er zit zo'n deksel op.